Je kan al deze elektrische fietsen gratis meenemen in Japan. Het is natuurlijk niet de bedoeling, maar het kan wel. Want deze fietsenverhuur heeft geen medewerkers. Alle sleutels en helmen liggen gewoon bij de fiets. Je moet zelf je gegevens opschrijven, het juiste bedrag in de envelop doen en die dan door de deur heen mikken. En dan kan je de fiets gewoon meenemen. Er hangen wel meer dan 6 camera's om alles goed in de gaten te houden. Maar erop vertrouwen dat mensen eerlijk handelen is wel gebruikelijk in Japan. Denk je dat zo'n soort winkel ook in Nederland zou werken?